lenzen. Nou, je hebt bolle lenzen en holle lenzen, oftewel positieve lenzen en negatieve lenzen. En bolle lenzen zijn in het midden het dikst en die vergroten. En holle lenzen zijn in het midden het dunst en die verkleinen. Nou, hier zie je een positieve lens. En wat doet die? Als je evenwijdige lichtstralen hebt, dan gaan ze naar elkaar toe. En dat heet een convergente lichtbundel hier, of een convergerende werking. En hoe boller een lens is, hoe sterker die convergeert, dus hoe boller die is, hoe eerder het licht bij elkaar komt. Negatieve lenzen hebben een divergerende werking. En heb je evenwijdig licht, dan gaat het licht vervolgens uit elkaar. En dat is een divergente bundel. En hoe holler, hoe sterker die een divergente werking heeft. Nou, constructiestralen, wat zijn dat? Het zijn twee lichtstralen. Die kun je zelf tekenen en dan kun je het beeld tekenen. En als je een lichtstraal door het midden van de lens tekent, dan verandert die niet van richting. Dat is constructiestraal 1. En 2 is een lichtstraal evenwijdig aan de hoofdas. Die gaat na de lens door het brandpunt F. Dus even kijken. Hier heb je een lichtpunt. Als je dan een beeldpunt wilt tekenen uiteindelijk, teken je zelf een lichtstraal door het midden. Die verandert niet van richting. Vervolgens even eentje evenwijdig aan de hoofdas door F. En hier is dus je beeldpunt. Nu zijn er nog twee lichtstralen waar geen regel voor is, namelijk deze en deze. Als je die ook moet aftekenen, weet je gewoon alles wat hier vertrekt, komt uit een B. Dus stap 1, eentje door het midden, die verandert niet van richting. 2, een lichtstraal evenwijdig aan de hoofdas. Aan de hoofdas, daar liggen de brandpunten op. Die gaat door F. En dan heb je hier je beeld. En die andere gaan ook door het beeld. Nog een keer het stappenplan. Je hebt de lens, daar zet je een plusje boven. Je hebt een brandpunt, eigenlijk aan allebei de kanten van de lens. Hier heb je een voorwerp, V1, V2. Teken een lichtstraal door het midden van de lens. Die verandert niet van richting. Ietsje evenwijdig aan de hoofdas door F. Dan krijg je hier je beeld, B1, beeld van V1. En hier B2, beeld van V2. En dan krijg je het beeld vergroot ondersteboven. De opdracht, teken het beeld van een voorwerp wat 3,5 cm hoog staat en 5 cm van de lens, als de lens een brandpuntsafstand heeft van 2,5 cm. Dan, die brandpuntsafstand is 2,5 cm, dat is deze afstand. De hoogte van het voorwerp was bekend, en de voorwerpsafstand ook. Als je dat getekend hebt, moet je een plusje boven zetten. Teken je lichtstraal door het midden van de lens, eentje evenwijdig aan de hoofdas door F. Dan krijg je daar je beeld ondersteboven en let op de pijltjes voor de richting van het licht. Nou, een quizje. Je moet zeggen of het een positieve of een negatieve lens is. Deze is in het midden het dunst, dus die is negatief. Deze is in het midden het dikst, dus die is positief. Deze is in het midden ook het dunst weer, dus die is negatief. Nu moet je zeggen of het een positieve of een negatieve lens is. Je zou weer denken, het gaat uit elkaar, die is negatief. Maar we moeten ervoor kijken. Het licht gaat, als het recht doorgaat, zonder ding ertussen zo. Dan gaat die een beetje uit elkaar, dus ja, die is sowieso negatief. Deze, dit is recht door. En dan klapt die ten opzichte van recht door een beetje naar binnen toe. Dus die is positief. Deze hier. Nou, dit is rechtdoor en dan klapt die ten opzichte van rechtdoor een beetje naar binnen toe. Dus die is positief. Zou je alleen hier rechts kijken, dan zou je denken die gaat uit elkaar. Dus die is negatief. Maar je moet ten opzichte van naar voren kijken, klapt die naar binnen. Dus die is positief.